Oké, het is vandaag zondag 21 oktober. We lopen hier op de boulevard van Bondi Beach. Het is nu 10:02. De echte hitte is al voorbij. Dus niet bang te zijn voor heel erge verbranding of zo. Ga zo even lekker op het veld liggen. Net even in een internetcafé geweest. Hier naar binnen. Dus de bekende Bondi Boulevard. We lopen nu richting het strand. We gaan het strand oplopen. Het is echt ongelooflijk druk. Het is zondag, maar alles, winkels zijn wel open. Het is erg de drukste dag altijd. Wat kan erbij? Een surfcultuurtje hier. Iedereen die hier loopt met surfboards. Oh ja, deze kant op. Een beetje ongeveer 200 meter die kant op is onze hostel. Maar daar maak ik nog wel een filmpje van. Er rijden hier altijd dikke auto's langs. Motoren. Per dag een stuk of 4 Ferraris of zo. 200 Porsches. En 2000 Subaru's. Dit eventjes voordat we over kunnen steken. Oversteken duurt dat wel heel lang. Maar we even Mitsubishi Evo. Ah ja, maar er komen een paar motoren aan. Wow. En eindelijk. We kunnen oversteken. En hier is het strand. Ik zet filmpje voor pauze, anders duurt het te lang. Oké, zijn we bij het strand. Naar de straat. Oversteken duurt altijd heel erg lang hier. Vet voor mensen. Ja, het strand nog nooit zo vol gezien, volgens mij. Nee, het is nog nooit zo vol geweest hier. Echt niet. Vliegen zijn hier wel best irritant. Ze vliegen naar je mond en naar je ogen en naar je oren. Dit is nou een typisch Australische ant. Een kaapje, dat is het. Nee. Dit is het strand. Het strand is te vol, dus gaan ze maar op gras liggen. Ja. En daar zijn de golven. Met surfs. Oké, okay. Nou ja, dit was het dan. Dit was het even het strand. Bondi Beach.